Goedenavond en welkom bij Blik op Bezel. Vanavond praten we met Marcel Roelofs, wethouder. Welkom. Hoe is het in het college van de gemeente Bezel? Want u bent ondertussen de enige overgebleven man. Ja, dat kun je inderdaad wel zeggen. Een waarnemer als vrouw. Bob heeft ons verlaten. Een tijdelijke vervangster voor Anouk, die overigens, mag ik met trots vermelden, een jonge moeder is geworden inmiddels. Ja. En inderdaad, tussen drie, ik noem me allemaal jonge vrouwen, mag ik de honneurs waarnemen. Ja. En Anouk Huis bevallen van een dochter, Jip. Gefeliciteerd vanuit hier. We gaan praten over allemaal thema's. Het is druk in de collegetafel, geloof ik. Hè? Veel onderwerpen. Ja, we beginnen inmiddels te merken dat waar we ooit aan begonnen zijn, dat de vruchten begint af te werken, dat we echt van beleid maken naar uitvoering gaan en dat je resultaten gaat zien. Ja, te beginnen bij een nieuw grondstofplan en de afvalinzameling. Daar zijn jullie ook volop mee bezig. Ja, de laatste tijd merken we heel erg dat er heel veel ontwikkelingen gaande zijn waarvan we denken we moeten ingrijpen. Waarom moet je ingrijpen? Nou, het Rijk komt met een CO2-heffing. Dus men wil minder verbranden. Dus het restafval moet terug. En als je het niet doet, moet je flink daarvoor gaan betalen. Dat is 1. 2, wij zien ook dat je meer gaat betalen voor restafval wat vervuild is. En daarom willen we schonere producten hebben. In onze huidige inzameling hebben we ondergrondse containers. Daar kunnen we gratis spullen in stoppen. Onder andere plastic, metaalverpakkingen en de drankpakken. Ja. PMD heet dat, heel populair. Nou, daarvan hebben wij gezegd, en we zien dat in die ondergrondse containers daar vaak vervuiling in zit. In de plastic zit zodanig spul dat het niet meer als plastic gerecycled kan worden. Normaal krijgen we daar juist een vergoeding voor. Nu kost het ons veel geld, omdat het verontreinigd is en als dure stoffen moeten worden verbrand. Nou, daar willen we vanaf. Daarom hebben we gedacht, hoe gaan we dat doen? We hebben aan de Raad een voorstel neergelegd, dat noemen we het grondstoffenplan. En daarom hebben we eindelijk gezegd, wij willen af van de ondergrondse containers voor die plastic, die drankpakken en voor dat voor de metalen pakjes, hè, de blikjes. En dat willen we eindelijk wegzetten in plastic zakken, zoals al in omringende gemeentes bijvoorbeeld al gebeurt. Ja. Die worden dan op huis afgehaald. Met andere woorden, we gaan best wel een stukje service verhogen. Waarom? Opdat het nou thuis opgehaald wordt, je hoeft het niet meer weg te brengen. Maar dat het ook veel zuiverder wordt aangeboden. We hebben er ook zicht in. Nou, dat is 1 proces. Die zakjes zijn overigens straks gratis te verkrijgen. En die gaan we op verschillende plekken neerzetten. Er komt nog een heel communicatieplan bij, hoe we dat gaan doen. Maar dat is wel heel hard nodig. En dat gaat Maasland dan ophalen? Dat is de bedoeling, want daar kom ik dan even op terug. Gaat u door met het is fijn dat u dat even aanhaalt. Ja. Maar we gaan in ieder geval uit kostenaspect het ophalen. En we gaan het ook ophalen met name specifiek van ook de verbetering van kwaliteit. We hebben namelijk een opdracht van het Rijk dat we meer circulair, heet dat we moeten meer kunnen hergebruiken. En in dit moment zeggen wij, kan het op de huidige manier onvoldoende. Dat heeft ook geleid dat wij ook gaan kijken naar de GFT-inzameling en naar de restafvalinzameling van ons huisafval. Voor de restafval hebben we nu verschillende soorten containers. Die gaan we terugbrengen. Er wordt maar 1 container dadelijk van 80 liter. En de bedoeling dat we door beter te scheiden eigenlijk ook die minder vaak hoeven vullen. Dus is met een 80 liter container, zeggen wij, op dit moment is dat voldoende. Ja, goed te doen. Ja, dat doen we ook voor het GFT. Dat halen we nu wekelijks op. Maar we zien dat de behoefte eigenlijk niet voor wekelijks per se ligt. Dus dat gaan we naar 2 wekelijks doen. Waarvan het overigens wel is, als bepaalde mensen zeggen, maar wacht even, ik wil per se wekelijks hebben, kunnen ze een tweede bak erbij krijgen. Dat kost dan wel wat geld. Maar dat geeft ze wel de service om dus extra nog groen vaker neer te kunnen zetten, mocht dat nodig zijn. Dat is wel... Dus heel wat wijzigingen wat betreft die afvalinzameling. Wanneer moet dat ingaan? Nou, wij streven naar in het laatste kwartaal van 2025 dat in te laten gaan. Dat heeft even tijd nodig, omdat we dat moeten aanbesteden. We moeten die 80 liter containers nog krijgen. Er moet een heel communicatietraject worden weggezet. En we willen dat juist in een goede volgorde doen om de bewoners tijdelijk in te lichten. Ook tijdelijk alvast voor te kunnen bereiden over wat er gaat gebeuren. Zodat ze ook niet zich overvallen voelen. En daarom hebben wij gezegd, die tijd. Ja.
En we zien hier Maasland in de achtergrond. Ja. Is het de vraag of zij dat doen of staat dat al vast? Nou, dat is het puntje van de aardappel wel heel mooi ook. We hebben mede gezien dat in het kader überhaupt van zeg maar, de hele problematiek van huisvuil ophalen, dat wij hebben contract tot en met volgend jaar maart. En we zien dat de contractpartij nu al heeft aangegeven bij ons, willen niet met de gemeente verder. Ze vinden onze schaal en omvang te klein. Ja. En zeggen daarbij, wij willen wel ophalen, als het al zo is, met meerdere gemeenten samen, maar dan willen we ook de verwerking doen. Nou, die verwerking, daar heeft heel Limburg afgesproken met 33 gemeentes, dat doen we gezamenlijk. Ja. Dus daarvan heb ik gezegd, dan zijn jullie dan maar geen partij meer. Juist. Andere partijen weten dat, en er zijn er maar heel weinig over die mogelijk nog zich willen inschrijven. Nou, om te voorkomen dat die daar de hoofdprijs gaan vragen, omdat je dan afhankelijk bent van zo'n partij, hebben we nagedacht en rondgekeken en zijn we eigenlijk met een voorstel naar de raad gekomen en een verzoek daarvoor gedaan om met Reinigingsdienst Maasland, die al heel beproefd al jaren dat voor de gemeentes zelf doet, daarbij aan te sluiten. De intenties zijn daarvoor al bekrachtigd. Er moet nog een formeel besluit op volgen, maar dat ligt helemaal in de lijn van het proces. En als het nu doorgaat, dan gaat in januari, februari een besluit daarover vallen. En dan gaan we zo spoedig mogelijk, wanneer het is, met Reinigingsdienst Maasland voort om voor ons dat het vuil op te halen. Dat heeft wel wat consequenties, maar daar wordt nog breed en uitvoerig over gecommuniceerd. Want ze zullen waarschijnlijk op andere dagen komen. Men zal een andere wagen door de straat zien rijden. Zij gaan ook werken met nieuwe systemen, dat noemen ze zijladers. Dus dat het allemaal efficiënter wordt. Maar goed, dat is ook mooi. En dat zijn kleine wijzigingen ten opzichte van hoe dat nu gebeurt. Dus. Maar wel allemaal, zowel überhaupt het grondstoffenplan als ook zeg maar, de nieuwe reinigingsdienst. Vanuit het belang van onze burger dat de service die moet optimaal blijven. En liefst ook tegen een kostenpost waarvan wij zeggen dat de afvalstoffenheffing daardoor niet door het plafond schiet. We willen daar echt op sturen. Gaan we dat niet doen, dan loopt het behoorlijk financieel voor onze burger per jaar omhoog. Ja. En natuurlijk die rol van die burger die zal moeten scheiden en dat goed moeten doen, waar ook al regelmatig aandacht voor is. Dat klopt. Dit is ook weer een nieuwe manier en iedere verandering vraagt even van, wat betekent dat voor mij? Wij gaan ervan uit, omdat het al beproefd is in andere gemeentes, dat die verandering snel eigen gemaakt kan worden en dat we daardoor de gewenste resultaten zien en dat ook de burger het niet ziet als, wat gebeurt hier nou? Maar dat het ook voor hun prettiger en leuker gemaakt kan worden. Ja, dus vanaf volgend jaar container voor PMD, 2 wekelijks het groenafval. Misschien een andere dag opgehaald als het allemaal doorgaat. Zoals. Ik kon het niet beter samenvatten. Nou, we blijven een beetje op de weg, want we gaan het hebben over de mobiliteitsvisie. Daar heeft de gemeente in het voorjaar een enquête over uitgevoerd, over knelpunten in het verkeer en dergelijke. Zijn er resultaten van bekend? Ja, we hebben een proces in gang gezet om een mobiliteitsplan op te stellen. We noemen dat eigenlijk een visie. Daar zit eigenlijk een uitvoeringsplan aan vast. Wat we zeggen, wat we opgehaald hebben, wat wij denken wat knelpunten zijn. Daar willen we een plan aan maken en zeggen dan en dan willen we dat qua uit gaan voeren. Dat hebben we een adviesbureau voor in de arm genomen. Dat een omvangrijk traject is. We hebben inmiddels een aantal sessies gehouden naar onze eigen bevolking, opgehaald. Wat leeft er bij jullie, wat speelt er bij jullie? We hebben daarvoor met ondernemers, met verenigingen, met kernoverleggen, tal van overlegorganen inmiddels ook gesproken. Daar hebben wij thema's voorgelegd en gezegd, hoe zouden jullie dat zien als oplossingsrichting? Nou, die verkenningen op de vraagstukken zijn besproken. En vervolgens zijn we nou bezig om dat allemaal bij elkaar te brengen. En dan eigenlijk naar zeg maar, die visievorming te gaan en naar de uiteindelijke uitvoeringsplannen. En wat staat er dan in? Staat er dan die weg moet beter of daar moeten we aanpakken? Of gaat het in de algemene zin? Nou, een visiedocument is altijd wat hoog over. Maar heel duidelijk is dat wij zeggen, waar zijn knelpunten? Die hebben dus duidelijk gesignaleerd. En welke oplossingsrichtingen liggen daarvoor? En dat is een beetje het visiedocument. En in het uitvoeringsplan komt nadrukkelijk, nou, knelpunt A hebben wij geprioriteerd. Die vinden wij belangrijker als knelpunt B. Ja. En dan gaan we dan en dan mee aan de slag. Ja. Wanneer moet dat er liggen? Het eerste kwartaal 25, dus dat is nu aanstaande, willen we sowieso het visieplan hebben. Met liefst eraan vast, dan wel zo spoedig mogelijk volgend, het uitvoeringsplan. Ja, en dat zijn dus heel concrete onderwerpen. Ja. Daarnaast gebeurt er al heel veel op een aantal gebieden. Hè? Bijvoorbeeld op de Kulseweg. Ja.
waar ook aanpak nodig is. Wat wij heel nadrukkelijk zien op dit moment is dat we natuurlijk lopende werken hebben. Vanuit het verleden al opgepakt hebben. Het plan Keulseweg noemden wij eigenlijk een voortgang uit de Groene Loper. Ja. Een hele lang traject, of lange baan, hè? Precies. Groene Loper. De lange baan hebben we eigenlijk nu opgeknipt. In ieder geval in het stuk vanaf het viaduct van de A73 tot aan de Witte Steen, pal aan de grens. Ja. Dat is een vrij lange weg die we nu in 2 gedeeltes hebben uitgevoerd. Waarvan we heel nadrukkelijk het eerste stuk vanaf het viaduct tot aan, heet dat bij ons heel mooi woord, de Polderweg. En u ziet dat op de tekening, dat is die weg. Dus waar die fietser zit, in die lijn gaan we richting viaduct. Dat wordt een weg waar nog wel de automobilist samen met de fietser en voetganger tegelijk zit. Ja. Het stuk waar die Keulseweg zit en waar we dus eigenlijk naar de Witte Steen toe gaan. Dat willen we eigenlijk zeggen, dat is echt de fiets, dat is auto te gast. Dus daar mag eigenlijk de auto, moet dan meer rekening houden met de fietser en de wandelaar. Dat wordt ook als zodanig gedwongen en de weg als zodanig ingericht. Ja. Langs de weg maken wij ook meer groen en leuke zitjes op bepaalde plekken om ook te kunnen genieten van al het mooie wat we daar hebben. En dat doen we eigenlijk vanaf het hele gebied, de grensovergang tot aan het veer. Voor wat het laatste stukje betreft van de Keulseweg, dus eigenlijk het gebied bij de Witte Steen als recreatieplek die daar nu zit, gaan wij nu het proces in om met de Duitse buren, gemeente Brugge, gezamenlijke plan te hebben voor een heel nieuwe inrichting van dat gebied. Zowel op het Duitse gebied als ons gebied, om daar echt een ontmoetingsplaats van te maken. En daar vinden volgende week de gesprekken plaats met de omgeving. Om te kijken wat die ervan vinden, hoe die dat graag zo willen ingericht zien. De horecaondernemers die daar zitten, de camping die daar zit. Dus allemaal ook meedenken samen van hoe denken jullie dat? En we willen dan toch ook liefst het eerste kwartaal 2025 daar de schop in de grond hebben om te zeggen, dat gaan we afronden. Ja, zodat het een eenheid wordt. Nu ga je ook echt de grens over, maar dan gaan jullie samen kijken hoe je dat kan doen. Dat klopt. Ja. Dan naar de Antoniusstraat. Ja, de Antoniusstraat had al langer onze aandacht. We gaan echt ervan af, de Bouwdekom tot aan Rijkel. Die weg nieuw asfalteren en grasbeton langs leggen. En ook kijken of we daar nog wat met groen en beleving ook wat kunnen doen. Omdat de weg gewoon al lange tijd, vonden wij, nodig was om hersteld te worden. En datzelfde doen we met de Dubbelweg. Ja. Dat is ook een gebied in het buiten. Dus het buitengebied ligt die weg daar. En wat wij van gezegd hebben, ook die is aan renovatie toe. En gaan we daar ook weer voor de komende vele jaren weer een mooie, strakke weg van maken. Ja, waar mogelijk met grasbetontegels, las ik. Ja, dat is het beleid die wij in onze hele gemeente in het buitengebied toepassen. Waarom? 1, het kan water absorberen. 2, je krijgt een stukje uitloop als je toch op de weg zit en je moet elkaar passeren. En 3, als er vaker vrachtverkeer op zit, rijden die normaal gesproken als zo'n wegmarkering er niet ziet, de zijkant van het asfalt helemaal kapot. En dit zorgt ervoor dat onze wegen veel duurzamer zijn en daarmee ook veel langer de kwaliteit houden die wij graag willen dat ze moeten hebben. Ja, en dat is een betontegels waar gras door kan groeien, voor de duidelijkheid. Ja. Ten slotte, we hebben het in het hele land over straatjes erbij. Ja. Dat is in de gemeente Bezel niet anders. Dat klopt. Om het woningprobleem op te lossen. Ja. Straatje erbij. We liggen niet stil. We moeten, zoals iedere gemeente een opdracht heeft gekregen van het Rijk, werken aan nieuwe woningbouw. Wij hebben daar een opgave voor liggen. En we moeten dus echt voor de toekomst de opgaves die er liggen waar gaan maken. Nou, overal is de behoefte groot. En we hebben al een aantal locaties gewoon nu waar we mee bezig zijn, maar die we nog verder willen doorontwikkelen. Echter, de provincie heeft nu aangegeven, wij willen graag het project Straatje erbij in het leven roepen. En wat houdt dat in? Dat ze eigenlijk in de randen van kernen gaan kijken of er kleinschalige woningbouwlocaties kunnen worden gerealiseerd. Denk aan, pak een beet, 30 woningen zo per straatje. Ja. Daarvan hebben wij een inventarisatie gemaakt. En wij hebben daarbij niet alleen gekeken naar de uitbreiding in de randen, maar ook naar inbreiding, wil ik daar nog wel wat over zeggen. Maar voor die uitbreidingen naar de randen zit je natuurlijk al met het feit dat je op basis van je bestemmingsplannen eigenlijk altijd op het randje zat
Want dat was toegestaan. En nu de provincie zegt, nou ga eens verkennen of je ook erbuiten zit. Ja. En dan kijken wij wel of dat past. Daarvoor hebben we als gemeente, en daar was ik dan zelf bij, op 18 september gesproken met de verantwoordelijke gedeputeerden. Daar hebben we vroegtijdig met elkaar gezegd, dit zijn onze plannen. Hoe staan jullie er tegenover? En ook verkend bij hun, zou er een go op kunnen zijn als wij die koers willen varen. Nou, dat gesprek is heel positief verlopen. We hebben er heel veel vertrouwen in dat dat ons gaat helpen in de woningbouwopgave. En dat we dus ook samen kunnen optrekken met de provincie en ook ons als gemeente, om ons eigen beleid daar qua woningbouw uit kunnen voeren. Ja. Qua inbreiding zitten we natuurlijk ook met een paar locaties waarvan wij nu gezegd hebben, ja, wat betekent dat? Want we moeten feitelijk binnen de komende 10 jaar 650 woningen bouwen. Dat is nogal wat. Dat zijn er een paar. In de schaal en omvang van Bezel is dat fors. Ja. We hebben daarvoor gebieden inmiddels op het oog. Ook die hebben we aangegeven met de gedeputeerden. En die zeggen ook van, nou, past in de lijn van hun denkwijze. En dat betekent ook dat wij op daarom zeggen van, wij gaan de ontwikkelingen die we daar hebben verder doorontwikkelen. Dus wij kunnen vooruit met de stapjes te maken om te komen, om op die plekken dus ook woningbouw te hebben. Daar hebben we nu al plekken op de Heijerkenstraat in Bezel, waar dus nu bij wijze van spreken schoppen die grote kop vergunning aanvragen, lopen daarvoor. We zitten met dezelfde nu, we hadden een project, ze noemen ze Kleine Solberg. Als ik het goed begrepen heb, heb ik afgelopen week gehoord dat daar nu geen beroep ingesteld. Dus met andere woorden zou het kunnen zijn dat ook nou de planvorming gerealiseerd kan worden en afgerond kan worden. Ook daar realisatie kan plaatsvinden. Dan heb ik het over Reuver, of Bezel. Ja. En in Reuver zien we onder andere op de Rijksweg dat daar toch 2 grote appartementencomplexen nu gebouwd gaan worden. En ook in de omgeving van de Greswarenfabriek, dat er alle activiteiten plaatsvinden qua woningbouw. En we hebben vlak in de kern van de Reuver bij, achter de kerk zeg maar, het hele plan de Rustoord. In de volksmond is dat heel bekend. Ja. En daar gaan nu ook zeg maar, de verdere voorbereidingen zodanig vorm krijgen dat wij denken dat we dan ook op redelijk korte termijn aan de slag kunnen gaan met daar een redelijk aantal woningen te realiseren. En daarnaast nog een aantal andere plekken natuurlijk, maar daar dat nog niet ontwikkeld is. Ja, wat we dus nu, dit noem ik nog maar even klein bier. Ja, dat klinkt heel gek, misschien heel oneerbiedig, maar de grote klap gaan we maken bij die grote ontwikkelingen, met name in Reuver, waar we dan toch pakken beet op 2 blokken rond de 150 woningen per blok neer kunnen gaan zetten. Als die ontwikkelingen zich doorzetten, en die kans is vrij groot dat dat kan, dan maken we daar echte meters. En in Bezel is het nou nog even de vraag van welke plek kiezen we extra uit. Maar we willen wel voorzichtig zijn. We willen ook wel voor een stukje kwaliteit gaan en niet alleen voor kwantiteit. En je moet natuurlijk vragen, als wij die grote klappen in Reuver kunnen maken, hebben we dan die grote snelheid in dit kerkdorp Bezel ook nodig? Of zeggen we, laten we nou stap voor stap deze ontwikkelingen doen. Want op de plek waar nu de huidige basisschool nog staat, kunnen we ook nog doorgaan met ontwikkelingen. Ja. Om daar weer te kijken hoe het zit. Zo hebben we meerdere inbreidingslocaties. Daar zit nog een voormalige autogarage waar we weten dat daar een plan op komt. Die plannen gaan komen. Wat de plannen nog precies zijn, weten we niet. Maar dat de plannen komen, is vrij duidelijk. Ja, volop bezig dus. Dank u wel, Marcel Roelofs, voor de uitleg. Succes met de plannen. En we zien u graag de volgende keer weer. Dank u wel. Dank u wel. Dit was hem voor deze week. Graag tot volgende week.